leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik zit hier vandaag met Charlotte. Hallo. Wij waren voor Charlotte een video aan het opnemen waarin we sieraden van AliExpress testen. Want ze had een tas vol. Al een half jaar. Langer. Sommige echt al heel lang. En halverwege zei ze ineens, misschien is het leuk om deel 2 op jouw kanaal te doen. En toen dachten we, ja, waarom niet? Deel 1 zie je daar maar ook bij Charlotte. We hebben hier nog een stapel voor ons. We hebben echt nog, ja, ik wil zeggen, echt gewoon best wel wat. Ik heb ook al een chokertje om. Super leuk. Dus als je die video wil zien, staat die bij Charlotte. En nu gaan we de rest testen en laten zien. Helaas zonder lintjes, want het is dus al best wel wat ouder. Maar typ gewoon bij wijze van een star choker. Star necklace, goedkoopste, dan krijg je hem. Ja. Precies. Het is ook echt zo. Niet alles is duurder dan een euro, hè? Volgens mij is het allemaal rond de euro, misschien max 2. Heb je er al een duimpje omhoog gedaan? Oh ja. Oh, je zult weer even 5 seconden wachten. Ja. Je hebt nu de tijd om een duimpje omhoog te doen. En dan gaan we nu beginnen. Ik denk dat het een nieuw ding wordt. Ja, dat vind ik leuk. Die wordt sowieso overgenomen. Zo, hoe werkt dit? Zeker. Wat is het? Is zo'n body ding? Cutting? Die over je hele lichaam gaat? Ja? Nee. Die vrouwen altijd aan hebben met een bikini. Oh, volgens mij niet. Ik vind deze heel erg tof. Ja. Ik wil hem ook in het goud. Hij is geweldig. Ga hem ook bestellen. Daarom heb ik er ook dus veel besteld. Ik dacht dat het ooit een stuk gaat. En nu of hij verkleurt. Ik ga hem ook inderdaad in het goud bestellen. Superleuk. Ik heb één gelijk deze. Ja. Want ik heb wel 2 zilveren. Hij is in de knoop, maar ik ben er klaar mee. Ik ga hem gewoon opdoen. Sexy bij een pad. Oh ja, vooral bij cactus. Nee. Je hebt je cactus nog om. Cactus. Nou, weet je, hier kan je gewoon niks op aanmerken, want het is gewoon een leuke stijl. Ja, ik verheugde me ook gewoon echt om ze te gaan dragen, maar ik mocht ze van mezelf nog niet gebruiken. Dit zit echt in de knoop, dat vind ik wel mooi. Ik ben heel blij dat ik deze niet ook besteld heb. Oh, die heb je ook besteld. Die zijn waarschijnlijk echt maar 24 cent. En ik was ook in het zilver. Ik heb, maar volgens mij heb ik met een ster en een maan besteld. Maar die shoplog komt nog. Moet nog binnenkomen, laat ik het zo zeggen. Sinds ze met PostNL werken, ik weet niet waar, maar vroeger had ik het wel eens in een week in huis. En nu wacht ik 3 maanden. Ja. Deze zit zo in de knop. Nou ja, in het begin dacht ik dus dat het sneller was geworden. Maar ineens heb ik zoiets van, hallo. Voor een festival, weet je, waar ik nooit heen ga. Moet je even uit of je comfortzone. Is het nou dezelfde? Is het een ander? Hoe krijg je... Leuk! Oh ja, superleuk. Maar ik vind dat ik altijd een beetje heel een dikke nek kan krijgen. Doe jij hem hier? Nee, toch? Nee, ik laat hem altijd een beetje hangen. Want anders als je gaat praten, gaat het zo bewegen. Oh ja. Yeah. Ja, dit krijg je niet eens in hoor. Oh, wat heb ik een lekker armpje nu. Gadverdamme. Nee, jongens. Heel leuk. Oh, durian. Oh, durian. Eeuw. Hè? Durian. We hebben net durian cake geproefd. En het was zo smerig. Het stinkt wel, maar er zijn goedkope sieraden. Misschien is het nog van de durian. Denk ik wel. Jij hebt het veel meer proberen te breken. Maar dit is dus zo'n ear cuff. Tududum. Charlotte, je hoofd focust hier. Eindelijk. Snap ik. Geen aanrader. Nee. Hoeveel kost het? Nou, bij elkaar is het misschien wel wat, natuurlijk. Ik denk wel. 30 euro of zo? Ja. Oh, dat is wel zonde van je geld ergens eigenlijk, hè? Ja, maar aan de andere kant, kijk hoeveel sieraden je hebt. Hoe lang je ermee kan doen. En ik doe het ook echt wel voor mijn kanaal. En even die... En voor jou. Oorbellen die je nu in hebt. Prachtig. Ja, die wil ik ook. Die ga ik ook bestellen. Maar ik heb ook wel echt grappige dingen expres besteld. Ja, ik zie dingen met kroontjes. Oh, je hebt er 2 met kronen. Oh. Oh, je hebt dat iets als kroon. Twins! Hoe moet dit? Eeuw, wat groot. Nee, die moeten meer naar beneden, toch? Lukt niet. Eeuw. Eeuw, dat ziet uit als een gewaad of zo. Gewaad? Ja, is het? Dat is gewoon een gewaad. Een groot gewaad. Een gewaad. Een wapen? Nee, een gewaad. Dat vind ik heel zonde. In de knoop? Hij is geel. Hij is heel geel goud. Heel vies, lelijk. Maar in deze zes help. Oh. Oh, ik vind het niet zo fijn. Echt niet, je scheef? Nee, was de stoel. Ik moet echt huilen zo op pijn. Ja, ik heb een gat nu hier. Een gat? Kijk. Eeuw. Nee, dat moet je niet doen. Oké, deze vind ik ook lelijk. Heel lelijk. Maar nee, dit vind ik echt heel... Nee, dit vind ik niet mooi. Dit vind ik niet mooi. Dit ook niet. Nu op deze, want die ben ik wel benieuwd naar. Ik heb nooit een choker gehad met een zwart bandje. Oh, ik wel. Ja? Nee, het allebei dezelfde, die kroontjes. Ja. Allebei met een zwart... Heb je ook een kroon? Nee, ik heb een driehoekje. Oh ja, die heb ik wel volgens mij. En ik denk dat die wel heel leuk staat bij dit blouseje. Ja. Beetje gedraaid al, hè? Zo. Ja, maar ik ben gewend dat die aan die kant zit. Ja, wat ik ook. Dus ik vind het een beetje gek. Hij is niet heel mooi. Nee. Echt. Oeh, hij is strak ook. Echt niet goed.
Normaal mag ik wel het laatste gaatje pakken, maar... Mag je altijd het laatste gaatje pakken? Maar nu moet ik een van de eerste. Ik pas hem niet. Ik heb een te dikke nek. Oh, echt het laatste gaatje. En dan vind ik hem heel strak. Kijk, als we nu zo kijken dan. Hij hangt niet. Hij bungelt niet. Oh, nu al helemaal niet. Ik vind hem wel oké qua kwaliteit als je hem helemaal om hebt. Ik vind het kroontje best schattig eigenlijk. Heel schattig. Eerst dacht ik nee, wel heel kinderachtig. Maar als je hem hebt, denk ik. Ik vind hem wel leuk. Ja. Ik heb het warm, oké. Ja, het is ook een hele warme dag. Heb je? Ja, jij hebt hem. Halleluja. Halleluja. Oeh, mijn haar was heel mooi. Nu heb ik hele leuke. Die lijken heel erg op die van een merk. Een merk? Oh, deze is leuk. Hè? Oh, die heb ik nog nooit gezien. Nee, ik ook niet. Die vind ik heel leuk. Misschien wel leuker. Nee. Ja, dat denk ik niet. Heftig. Vind ik Ja, dat wel. Het is wat subtieler. Ja. Subtiel. Oh, wat heerlijk om het straks allemaal op te ruimen weer. Twee seconden mijn haar ervoor vast doen, want ik vind hem veel te klein. Ik heb echt een dikke nek, denk ik. Hey Siri. Zeg je Siri? Ga weg. Sorry, Charlotte. Ik probeer alleen maar... Dat was Rebecca. Oh nee, hij gaat weg. Ja, zie. Nee, vind ik niet mooi. Te groot. Ik vind het wel leuk. Nee, ik vind het veel te groot. Er staat dus iets met Tiff op. Tiff. Grappig, ik vind het dus wel leuk. Vind je van dit? Ik vind het leuk. Ja, ik vind het ook schattig. Grappig. Maar ik vond die gouden... Goud is leuker. Ik vind het leuker dan deze bungelen. Ja. Ja. En die choker die gaat heel snel in de war. Dat je sterretjes hebt die eronder gaan. Ja, dit is gewoon iets om na te denken. Dat vind ik leuk, maar wel goud bij mij. Mag ik even zeggen hoeveel tiff ik heb? 1, ja, heel 2. Veel. Oh, wat leuk. 925 staat erop. Dat is officieel echt, toch? Echt zilver. Mag toch niet zomaar? Kijk, als je dan uitgaat, dan gaan je sterren meedansen. Oh. Wat doe je nou? Ja. Oh? Opeten. Zo cool, maar. Wat duurde kettings lang om af te doen? Ik heb altijd een Mitchell thuis. Kettingen, sorry. Papa. Kettings. Kettings. Nou, ik ben nu wel heel erg heftig. Dus vind ik lelijk. Nog meer sterren! Ja, nee. Heb je nog meer sterren? Ja. Die wil ik. Deze ketting is wel lekker zwaar. Zou het echt zo voelen? Voelt hij goed? Mag ik hem eens voelen? Oh, hè? Hij voelt echt goed. Ja, maar het is niet mooi. Nee, ik vind het al helemaal niet mooi dat het op de achterkant ook staat, zo groot. Ik wou hem 6 keer kleiner ongeveer. Nu ik zo langer die oorbellen inzie, vind ik ze best leuk. Dat is leuk, dat zijn precies dezelfde, maar dan met steentjes tussendoor. Gaat hij dat... Waren die bummeren die niet meer? Kijk! Even het verschil laten zien tussen die dan. Oh, die bummeren. Oh, ze bummelen meer, maar er zitten dus steentjes bij ook. Ik vind die sowieso leuker. Ik heb toevallig tegen... Ik vind deze tof. Oeh, nee. Heel... lang. Hoe noem je dat? Zo'n belly dancer ding. Ja, gewoon een, oh ja. Dat een heel vrolijk. Tjuk, tjuk, tjuk. Nee, mijn hebben dit soort kettingen voor heel veel geld. Klopt. Ik vind deze heel leuk. Deze ga jij denk ik vaak dragen. Ja, heel leuk. Heel tof. Nou, ik kom nu heb ik die bar dingen, maar daar kan je gewoon niet de fout mee ingaan. Ik vind het eigenlijk. Oh, ze zijn wel wat lelijk afgewerkt. Kijk, zie je dit? Heel lelijk. Hier kan je echt flink pijn aan doen. Zie je hoe mooi dit is? Dit is heel scherp. Ja, hier kan je gewoon de fout niet mee ingaan. Wil je dit eens voelen? Je voelt niet eens iets. Dit is zo goedkoop, dit is de slechtste tot nu toe. Ja, nee. Dit is echt een lelijkste tot nu toe. Volgens mij kan je dit ook heel makkelijk knakken. Mag ik het doen? Ja. Ik heb die behoefte. Oh, niet? Nee. Dat was weer geen scheep trouwens. Op de... Oh, ik dacht ik heb nog oorbellen, maar het is een nietje. Het is een nietje, nou dat kan ook in je oor. Het laatste alweer? Ja. Dat die nog. Maar jij hebt er ook nog één? Nee. Mijn bars waren de laatste. Oh, er zit een heel leuk dit bij, maar ze zitten er niet op. Stom hè, dat had ik net ook. Denk zo, woep. Oh, dit zijn katten. Ja, daarom. Ik vond ze toch best wel cute. Ja. Heel fout. Ja. Heb ik een keer andere katten in mijn video dan mijn eigen katten. Dus niks. Weer heb ik maar één achterkantje. Wil je ook die testen? Wil je een mooie choker om? Kijk, dit is wat je noemt fout, maar toch heel schattig. Ik hoop dat jullie ook de kat erin zien. Het duurde bij ons even voordat je het door had. Nee, dacht ik, oh ja, ik had katten. Maar je ziet ze bijna, kijk, zal ik ze in mijn oor laten zien? Ja. Je ziet ze bijna in het huidskleur. Oh ja. Kijk nu, kijk. Bobby. Hallo. Rebecca is er even terug vandaag. Ik doe weer even mijn haar los. Bobby. Ik vind het heel leuk. Mag ik ook een kusje? Hij duwt je vet hard weg. Nee, ze was helemaal zo aan het... Zag je die slat al? Nee. Zoals ik net al probeerde te zeggen, dit is alweer het einde van de video. Oh. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om te zien. Nogmaals, alles is gewoon nog te vinden. Maar doe even intypen precies wat je zag. Heerlijk. Ik word er een beetje hebberig van. Het is wel een aanrader. Ja, maar het is een chill idee dat je weet dat je dit gewoon voor de leukste kan. Je hebt je 5 euro, heb je alle leuke sieraden. En nu hebben wij een beetje getest wat leuk is en wat niet. Ja.
Nogmaals, deel 1 staat op Charlotte haar kanaal. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vergeet niet je duimpje omhoog te doen. En te abonneren op mijn kanaal. En dan natuurlijk op die van Charlotte. En even onze afspeellijst bekijken. We hebben ook een afspeellijst, ja, hoop ik. Ja, dat denk ik ook wel. Dan wil ik je bedanken voor het kijken. En dan hoop ik je bij de volgende video ook gewoon weer terug te zien. Doei!